Test, test, test.
et in mundi presium. Fructus ventris generosi, rese fudi gentium. Nobis datus, nobis natus, es intacta Virgine, et in mundo conversatus, sparso verbis semine, sui moras incolatus, miro clausit ordinem, in supreme note cene, recumbens cum fratribus, observata lege plenem, civis illegalibus, cibum turbe duodene, seda suis manibus. Verbum caro panem verum, verbo carne efficit, fitque sanguis Christi merum, et sin sensus deficit, ad firmandum cor sincerum, sola fide sufficit. Amen. Beste mensen, welkom bij dit moment van aanbidding en rozenkransgebed. Zoals gebruikelijk zullen wij de rozenkrans bidden in het bijzonder voor onszelf, voor bescherming, voor onze gezondheid en ook voor bescherming en de gezondheid van onze geliefde mensen. Bidden wij ook voor alle mensen die besmet zijn geraakt. Bidden wij ook voor hoop en genezing, voor de mensen die voor hem zorgen, voor kracht en sterkte. Bidden wij voor alle mensen die overleden zijn, de gevolgen aan de coronavirus, dat zij in de hemelse paradijs voor altijd mogen verblijven. En wij bidden voor kracht en berusting voor de mensen die achterblijven. In stilte, vertrouwen en geloof leggen wij aan de Heer voor onze persoonlijke intenties. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nederdaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de leven en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Wij bidden voor de intenties van onze paus. Wij bidden met hem mee voor zijn intenties en voor de eenheid van alle christenen. Met het onze Vader en de eerste drie wijsgegroetjes. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel.
Wij groeten u, Maria, dochter van God de Vader. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Wij groeten u, Maria, moeder van God de Zon. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wij groeten u, Maria, bruid van God, de Heilige Geest. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Vandaag op zaterdag bidden wij de blijde gegeven. De eerste gegeven, de engel Gabriel brengt de blijde boodschap aan Maria. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor het vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. Tweede gegeven, Maria bezoekt haar nicht Elisabeth. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Ere aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. De derde, gegeven Jezus wordt geboren in de stal van Bethlehem. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meest nodig hebben. De vierde gegeven, Jezus wordt in de tempel aan God opgedragen. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. De vijfde gegeven, Jezus wordt in de tempel teruggevonden. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die uw barmhartigheid het meeste nodig hebben. Litanie van onze lieve vrouw. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons, Christus, aanhoor ons. God, hemelse Vader, God, Zoon, verlosser van de wereld, God, Heilige Geest, Heilige drievuldigheid, één God, Heilige Maria, Heilige Moeder van God, Heilige Maagd der Maagden, Moeder van Christus, Moeder van de Kerk, Moeder van de goddelijke genade, allerreinste Moeder, zierkuise Moeder, maagdelijke Moeder, onbevlekte Moeder, beminnelijke Moeder, bewonderenswaardige Moeder, Moeder van de Goede Raad, Moeder van de Schepper, Moeder van de Zaligmaker, allervoorzichtigste Maagd, eerwaardige Maagd, lofwaardige Maagd, machtige Maagd, goedertieren Maagd, getrouwe Maagd, spiegel van gerechtigheid, zetel van wijsheid, oorzaak van onze blijdschap, geestelijke vat, eerwaardig vat, heerlijk vat van God vrucht, mystieke roos, toren van David, ivoren toren, gouden huis, ark van het verbond, duur van de hemel, morgenster, heel van de zieken, toevlucht van de zondaars, troosteres van de bedroefden, hulp van de christenen, koningin van de engelen, koningin van de aartsvaders, koningin van de profeten, koningin van de apostelen, koningin van de martelaren, koningin van de belijders, koningin van de maagden, koningin van alle heiligen, koningin zonder erfsmet ontvangen, koningin in de hemel opgenomen, koningin van de heilige rozenkrans, koningin van het gezin, koningin van de vrede, lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt, lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt, lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Bid voor ons, heilige Moeder van God. Laat ons bidden, Heer onze God, neem ons leven en het leven van al onze geliefde mensen in bescherming en wees ten alle tijden ons behoud. Help onze voorspraak van de heilige Maagd Maria,
in de noden van dit ogenblik en laat ons eens ervaren wat eeuwige vreugde is door Christus onze Heer. Ter voorbereiding op het ontvangen van de geestelijke communie luisteren wij naar het evangelie van de dag. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die dagen zeiden vele van de leerlingen van Jezus deze taal: stelt iemand tegen de borst. Wie is nog in staat naar hem te luisteren? Maar Jezus, die uit zichzelf wist dat zijn leerlingen daarover morden, vroeg hun: neemt hij daar aanstoot aan? Als hij dan de mensenzoon ziet opstegen naar waar hij vroeger was? Het is de geest die levend maakt, het vlees is van geen nut. De woorden die ik tot u gesproken heb, zijn geest en leven. Maar er zijn er onder u die geen geloof hebben. Jezus wist inderdaad van het begin af aan wie het waren die niet geloofden en wie hem zouden overleveren. Hij voegde eraan toe: daarom heb ik u gezegd dat niemand tot mij kan komen als het hem niet door de Vader gegeven is. Ten gevolge hiervan trokken vele van zijn leerlingen zich terug en verlieten zijn gezelschap. Waarop Jezus aan de 12 vroeg: wilt ook hij soms weggaan? Simon Petrus antwoordde hem: Heer, naar wie zouden wij gaan? Uw woorden zijn woorden van eeuwig leven. En wij geloven en weten dat Hij de heilige God zijt. Zo spreekt de Heer. Beste mensen, nadat Jezus heeft laten blijken en heeft laten beseffen en horen dat mensen zijn, dat wij katholieken, christenen, dat wij mensen geroepen zijn om door Jezus te leven. En hiervoor hebben we dan zijn lichaam, de Eucharistie, de heilige mis nodig. Heel veel mensen zeiden gisteren: hoe kan hij ons vragen om zijn vlees te eten? Eigenlijk zeiden zij: hoe is het mogelijk om te leven dat wij zijn lichaam moeten nuttigen? Eigenlijk wat heel veel mensen ook vandaag zeggen: ik heb Jezus niet nodig. Is Jezus toch waarachtig aanwezig in het Allerheiligste sacrament? Wat heeft dat met mijn leven te maken? En soms worden wij ook aan de hevige redenering van ongeloof ook geconfronteerd. Mensen die ons vragen en zeggen: waarom geloof je daarin? Waar heb je daaraan? Wat doe je daarmee? Wat dient het aan toe? En als het ware worden wij dan vandaag door Jezus uitgenodigd om standvastig te blijven, om in Hem te geloven, om te mogen beseffen dat Jezus de enige ding dat Hij voor ogen heeft, is dat wij leven door Hem mogen worden en wel eeuwig leven mogen bezitten. Beste mensen, laten wij nu een ogenblik van stilte doorbrengen
ter voorbereiding op het bidden van het gebed voor de geestelijke communie.
bidden wij samen het gebed voor de geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat u in het Allerheiligste sacrament tegenwoordig bent. Ik bemin u boven alles en wens u in mijn hart te verwelkomen. Nu ik niet de communie daadwerkelijk kan ontvangen, vraag ik van u de genade van de geestelijke communie. Omhels mij en zuiver mijn verlangen naar de Hemelse Vader. Draag mij in uw geest en laat mij nooit van u gescheiden worden. Amen. Ove carità et amor, o Deus ibi est, ove caritas et amor, ove caritas Deus ibi est, ove caritas amor, ove caritas Deus ibi est, dar waar liefde heerst en vrede, daar waar liefde heerst. Er is God met ons, daar waar liefde heerst, en vrede, daar waar liefde heerst. Daar is God met ons. Gebed van de Nederlandse bisschoppen voor een snelle beëindiging van de epidemie. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze verdwijveling en angst, vertroosten in ziekte en lijden. Wees ons uw volk nabij en genadig, nu wij de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat zij bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur, dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk, ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons, en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat wij ons altijd zonder aarzelen overgeven van uw vaderlijke voorzienigheid, door Christus onze Heer. Amen. Wij zingen het lied nummer 32. Tantum ergo.
tantum ergo sacramentum veneremur iernui et antiquum documentum novo celagri tui preste fide supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti aputroque comparsit laudatio. Amen. Laat ons bidden. God, die ons in dit bewonderenswaardig sacrament de gedachten van uw leden hebt nagelaten, geef ons, vragen wij, de heilige gegeven van uw lichaam en bloed zo te vereren, dat wij de vrucht van uw verlossing gedurig in ons mogen ervaren. Gij leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. En mogen de Heer ons door de sacramentele zegen, genade, bescherming verlenen.
sterren der zee, en danken u eeuwig, o sterren der zee. Mooi dat wij samen hebben kunnen bidden, weer voor het Allerheiligste Sacrament. Beste mensen, morgen voort om 10 uur de Heilige Mees via ERTV Maastricht uitgezonden. Evenwel voort ook de Heilige Mees vanuit dit parochie via het YouTube-kanaal om 11 uur uitgezonden. Voor de mensen die misschien wegens dat zij verzorgd worden enzovoort niet om 10 uur de Mees kunnen volgen, dan kunnen zij via het YouTube-kanaal om 11 uur. Hartelijk dank ook voor uw belangstelling, meeleven en ook meebidden voor mijn vader. Het doet fijn, zoveel berichtjes en zoveel ook gebedjes en kaarsen die voor mijn vader branden week. En we voelen ons gedragen. Als ik meer weet, we weten niet meer, als ik meer weet over de toestand, dan zal ik u zonder meer laten weten. Hartelijk dank voor de mensen ook die ons steunen, in welke opzichten dan ook. Mensen, een heel fijne zaterdag en zondag alvast. Wel thuis. God zegen.